Mijn naam is Susja en dit is mijn 3-jarige paard Capri. Vandaag gaan we aan de slag met loswerken en met niemand minder dan Annemarie van der Toorn. Annemarie is echt expert in de paardenwereld en vandaag komt ze bij mij op bezoek en gaan we dat samen doen. Dus ik wens jullie heel erg veel kijkplezier. Nou, welkom bij de allereerste aflevering van deze nieuwe serie. Mijn naam is Susja en ik doe graag zoveel mogelijk kennis op over paarden. In deze serie ga ik dan langs bij verschillende experts uit de paardenwereld. En alles wat ik leer, dat deel ik graag met jullie kijkers thuis, zodat jullie er ook wat aan hebben. De eerste expert is niemand minder dan Annemarie van der Toorn. Ze heeft een eigen opleiding waar ik momenteel in het 2e leerjaar van zit. Ik vind het echt ongelooflijk interessant en ik kijk vooral uit naar de dagen dat Annemarie er is. Want ze heeft de meest inspirerende verhalen, ze heeft van alles meegemaakt en ik kan er echt uren naar luisteren. En ook tijdens de praktijklessen heeft ze de meest scherpste observaties en ze heeft echt alles door. Vandaag is Annemarie bij mij en gaan we aan de slag met het onderwerp loswerken met mijn paard Capri. Maar eerst lijkt het me wel leuk als Annemarie zichzelf even voorstelt. Dus wie ben je en wat doe je in de paardenwereld? Nou, je zegt het zelf al. Heel veel verhalen, dat betekent automatisch dat je oud bent. Dus dat je al meer meegemaakt hebt. Ik ben ondertussen 62 jaar. En vroeger een paardenmeisje geweest, een tijd eruit. En uiteindelijk weer, dat gaat nooit helemaal eruit. Weer in de paarden gekomen, een paard gekocht, de boerderij eromheen gekregen. Het liep hem weer een beetje uit de hand, zoals heel veel dingen in mijn leven. En uiteindelijk kreeg dit dier een uitdaging wat niemand kon oplossen. Toen moest ik op zoek. En ik heb de meest bekende paardenfluisteraar van de wereld gevonden, Monty Roberts. 3 jaar zijn tourmanager geweest, de hele wereld over mogen reizen, allerlei gave dingen gezien. Maar ook wel gemerkt dat de kennis over dit dier aan het verdwijnen is. We praten nu over 2005, denk ik, dat dit begon. Maar dat nam best wel vormen aan dat het voor het welzijn van dieren ook minder goed werd voor die paarden. Nou, toen heb ik tegen mijn collega Esther gezegd, weet je wat wij gaan doen? Wij gaan een opleiding opzetten tot instructeur paard en gedrag. Dat is ondertussen een volledig erkende opleiding. De enige erkende gedragsopleiding in Nederland. Het is een orenniveau 3 opleiding. Nou, waar mensen zoals jij naast hun werk of naast hun baan studeren. En dat doen we met ongelooflijk veel lol. Met heel veel mensen van buiten. Want laat dat gelijk gezegd zijn. In de paarden is er geen methodiek. Ja, ze zijn er misschien iets wat jij geleerd hebt. Maar paarden zullen je leren dat het een dit nodig heeft en de ander dat. Dus wat je heel erg nodig hebt is observatievermogen, heel veel kennis, een hele grote gereedschapskist en begrijpen hoe de paardenpsychologie werkt. Hoe werkt het nou bij hun? Want als je dat snapt, ja, dan kun je met elkaar aan de slag. Het is net als bij mensen. Als je elkaar niet begrijpt, ja, kun je blijven discussiëren. Ga niet werken. Nou ja, daarnaast doen we nog heel wat andere dingen. Dus naast de opleiding ontwikkelen we concepten voor experts. Dus mensen met hele mooie kennis, die eigenlijk alleen geen team hebben om dit groot te maken. Nou, daar gaan we mee aan de slag. Maken we online concepten. Doen we voor Stefanje van Meulen. Ook ondertussen een goede vriendin van mij geworden. Net als Rachel Draaisma van Comerende Signalen. Gisella Bartels. Nou ja, Jeannette Martens. We zijn lekker bezig. En we hebben 3 jaar geleden in coronatijd. Kijk, corona was een heel heftig jaar voor ons. Al jaren voor ons. Maar het heeft ons ook veel gebracht. We zijn lesmateriaal voor mbo-scholen gaan ontwikkelen. En ondertussen krijgen ongeveer 800 leerlingen in Nederland les met ons lesmateriaal. Ja, hoe tof is dat? Daar word ik helemaal blij van. En hoe lang heb je de opleiding nu dan al? We zijn gestart in 2013. Oké. Dus dit is het 11e jaar dat wij dit doen. Met heel veel lol, met heel veel plezier. En heb je ook ambities om later uit te breiden naar het buitenland? Of wil je echt alleen op Nederland focussen? Ja, ambities. Kijk, ik ben 62, dus mijn ambitie is ook om het heel goed over te gaan dragen. Maar ik ben wel een mens die altijd weer nieuwe dingen ziet en nieuwe kansen. Wij hebben absoluut erover nagedacht om de opleiding naar het buitenland te brengen. Maar het kost zoveel werk. Het is zo arbeidsintensief. Dat op dit moment, ja, als er iemand komt die zegt, ik wil het hele graag in België gaan doen. Top, gaan we met je samenwerken of in Engeland. Maar we hebben niet de capaciteit of de ambitie om de opleiding echt in het buitenland op te gaan zetten. Want het werk in het buitenland en daar ook echt draagvlak krijgen, dat is wel heel, heel erg moeilijk. Ja. Weet je of er een soortgelijk iets is in het buitenland? Of Er zijn natuurlijk wel opleidingen, maar opleidingen op gedrag die echt erkend zijn. Zoals hier in Nederland zijn wij de enige, zover ik weet.
Er zijn wel hele goede andere opleidingen. Kijk, hier in Nederland ontstaan er, doordat wij natuurlijk succesvol zijn, heel veel mensen die ook iets gaan opzetten. Het belangrijkste is alleen, je moet altijd voorzichtig zijn, omdat met een niet erkend diploma vanuit de Oren en de Hippische Sportbond mag je eigenlijk niet verzekerd werken op maneges en pensionstallen. Omdat er moet gewoon een bepaalde kwaliteitsborging zijn. Nou, en daar hebben wij deze opleiding opgezet, maar is er volgens mij nog niet. Dus als mensen het leuk vinden, kom maar door. Ja, ik vind het echt ongelooflijk interessant. Mooi. Dus ik vind dat iedereen er ook iets van moet weten die paarden bezit eigenlijk. Over heel de psychologie. Dus ja, en wat mij betreft hoeft dat niet per se bij ons. Hè. Er zijn heel veel mensen met hele mooie verhalen, met hele mooie kennis. En ik ben een sterke gelover dat je moet bouwen op je kennis. En als je alleen maar leert van één iemand, blijft je kennis te beperkt. Dus wij stimuleren ook alumni bij ons, afgestudeerde instructeurs, door mensen van buiten naar binnen te halen, die hele andere denkwijzes hebben, om te kijken wat past nou bij jou. Want jij kunt met een paard werken met jouw energie en jouw persoonlijkheid. Gaat supergoed en dan kom ik in met een hele andere en dan kan het wel eens moeilijker worden. Dus het is niet alleen dat paard met zijn paardenpsychologie, maar het is ook wie ben jij als mens en welke kennis en kunde heb je en hoe communiceert dat? Ja. Want laten we één ding ook helder stellen, en dat vind ik echt belangrijk. Die doen een serie over meerdere paardenexperts. Ik vind eigenlijk dat Emiel Voest paardenman van het jaar moet worden. Oké. Ja, ben ik oprecht. Emiel is wat mensen in mijn omgeving zouden zeggen een concurrent van ons. Nou, dat vind ik zelf helemaal niet. Want hij geeft een hele andere richting. Hij zit veel meer in het wat wij doen vertalen ook naar rijden samen met zijn vrouw Gaia. Maar Emiel heeft ervoor gezorgd in een periode dat dit nog niet bekend was. En ik weet hoe moeilijk dat is, dat pionierswerk. Heeft hij ervoor gezorgd dat dit bekend werd. En ging hij samenwerken met de familie Bartels. Die we ook daar dankbaar voor moeten zijn. Omdat deze mensen hebben ervoor gezorgd dat wij met z'n allen redelijk voorlopen in de wereld op het gebied van paardenkennis. Dus ik vind eigenlijk dat we hem paardenman van het jaar moeten maken. Dus misschien is dit een mooie oproep voor mensen om ons daarbij te gaan ondersteunen. Mooi. Nou, super dankjewel voor het uitgebreide interview. Je bent hier natuurlijk niet voor niks. Mijn jonge paard Capri, die is momenteel 3 jaar oud. Daar gaan we vandaag mee loswerken. Dus laten we daar maar aan beginnen. Ik weet natuurlijk wat loswerken is. Maar voor de kijkers thuis, wat is loswerken? Ja, het zegt het eigenlijk al. Hè? Het is met je paard los in een bak of in een omgeving aan het werk. En daar hebben heel veel mensen verschillende namen voor verzonnen. Monty Robbins noemt het join-up. Ik geloof Liberty Work is er ook nog eentje. En hoe noemt Emiel Voest het? Loswerken. Ook loswerken. Oké, nou mooi. Dus zo heeft iedereen wel zijn eigen naam. Maar het gaat er eigenlijk om, jij met je paard in de bak, los, en je gaat met hem aan het werk. En wat zijn de voordelen van loswerken? Waarom zou je gaan loswerken? Nou ja, kijk, weet je, er zijn heel veel verschillende redenen voor. De eerste reden is bijvoorbeeld dat je hem beter leert kennen. Je kan naar hem kijken op een beetje op een afstand. Je kunt gaan zien hoe hij omgaat met jouw positie of met je energie. Hoe reageert hij op een grens als je hem van hand verandert? Zegt hij al veel over zijn karakter. Maar vanuit hun eigen natuurlijke taal, hoe zij met elkaar communiceren, is door elkaar te bewegen. En dat ga je daar eigenlijk ook doen. En zo weten ze eigenlijk van oké, hoe staan wij tot elkaar? Hoe verhouden wij ons tot elkaar? En als je dat meeneemt, dan gaat hij begrijpen dat je zijn taal spreekt. En op het moment dat je dat in gaat zetten, zie je heel veel paarden daar heel rustig van worden. En je kunt gewoon sneller een makkelijke band met hem krijgen. Nou, dat is een belangrijke. Maar waar ik naast dus ook, wat ik net zei, dat gedrag naar kijk ik ook naar zijn fysiek. Hoe beweegt hij? Beweegt hij vrij? Of heeft hij ergens een stijfheid? Dus al die dingetjes komen eigenlijk bij mij naar binnen, zodat ik dat kan gebruiken in mijn verdere trainingen. Moet je altijd loswerken? Ik weet, Monty zei dat altijd. Ja, als je een paard hebt die heel ergens bang voor is te treden, laat eerst loswerken. Ik heb dat minder. Omdat het is een manier van benen bewegen. Het is een manier om te weten met elkaar hoe verhouden wij tot elkaar en hoe gaan wij samenwerken en hoe krijg jij meer vertrouwen in wat ik doe. Maar dat kan je ook doen door grondwerk of door rijden of door lange lijnen. Weet je, of spelletjes met hem te doen. Er zijn zoveel manieren om dat contact te krijgen. Dus voor mij is loswerken een aanvulling op al het werk wat ik doe. En het kan je in die aanvulling heel veel informatie geven. En kan je loswerken met ieder paard of is het voor sommige paarden niet geschikt? Nou kijk, weet je wat het is? Normaal gesproken zou ieder paard dit kunnen doen. Want ik heb in 4 continenten op de wereld met paarden gewerkt. En het grote voordeel is, zij hebben eenzelfde taal. Er is geen dialect. Dat is natuurlijk ideaal. Dus dat betekent of ik in China aan het werk ben, of in Zweden, of in Amerika, of pas in Namibië. Ze doen allemaal hetzelfde.
Als een paard alleen niet goed opgegroeid is en hij heeft zijn eigen taal niet goed geleerd, zoals flessenveulens, dus waar de mama van overleden is, daar wil het wel eens moeilijker voor zijn. Voor sommige mensen zijn hengsten wat moeilijker, omdat die wat dominanter zijn of wat expressieve gedrag kunnen laten zien, niet allemaal. Als je het nog niet goed kan, is dat misschien niet handig om mee te beginnen. En ik vind het bijvoorbeeld ook, dat ze fysiek niet goed zijn en al die dingen zijn wel logisch. Maar ik vind ook dat je heel voorzichtig moet zijn met loswerken met paarden die echt ernstig bang zijn. Met paarden die, bijvoorbeeld Sabino was er zo eentje, even als een voorbeeld, dat mensen een beetje weten waar je dan aan denkt. Die kwam bij ons, daar konden mensen al een half jaar helemaal niks mee, daar konden ze geen hals erom doen. En die kwam bij ons op stal. En op het moment dat er iemand binnenkwam op stal, dan ging hij met zijn hoofd in de hoek staan rillen zo. Hij was helemaal bang. En als je die dan gaat wegsturen, dat snappen ze niet. Dus die moet je eerst leren dat alles oké is dichtbij. En een heel klein beetje wegsturen weer naar je toe. Een heel klein beetje wegsturen. Dus die moet weer gaan wennen aan dat hij op afstand van jou kan zijn. En dat sturen niet betekent dat hij, misschien wel iets vervelends gaat ervaren. Dus hele bange paarden zou ik het ook niet bij doen. Ik vind het zelf niet geëigend bij jonge paarden. Waarom zouden we dat in hemelsnaam doen? Jonge paarden horen in wei. Die moeten daar gewoon staan en die moet je naar kijken en naar zwaaien. En af en toe even controleren of ze nog kunnen meelopen, voetjes kunnen geven. Dat de dierenarts er nog even bij kan. Maar verder hebben jonge paarden vooral andere paarden nodig. Dus ook met jonge paarden zou ik het je niet aanraden. En wat sta je dan onder jonge paarden? Want mijn is natuurlijk 3. Nou ja, zeg maar totdat we echt wat mensen gaan doen. 2,5, 3. Kijk, en het ligt ook heel erg aan het paard. Heb jij een paard dat nog heel jong is in zijn hoofd? Kan het soms juist goed zijn of juist niet? Alles wat je doet met paarden moet je niet overdoen. Dus je gaat niet iedere dag 10 keer loswerken. Of überhaupt iedere dag een keer loswerken. Zeker met een jong paard die 3 is. Ja, je gaat een klein kind ook niet heel de dag laten rekenen. Van 6. Dan zegt hij ook na een half uur, kunnen wij misschien wat anders gaan doen. En dat is bij deze paarden ook. Dus altijd goed opletten. Je kan er niks mis mee doen als je het goed geleerd hebt. Alleen, 1,5, 2, 2,5. Ja, waarom zouden we? Als je echt wat met ze gaat doen, 2,5, 3. Je wil ze echt gaan trainen naar misschien wel zadelmak maken toe. Is het een prima idee. Om het af en toe eens mee te nemen. Oké. En hoe ziet het loswerken er dan precies uit? Oh ja, waar het om gaat is dat jij een positie moet innemen bij het paard. Dat hij begrijpt dat hij voorwaarts moet gaan. Daar gaan we straks ook in de praktijk naar doen. Je hebt allerlei verschillende posities. De positie die je inneemt is zelfs nog per paard verschillend. Dus je moet een drijvende positie krijgen in het begin. Je moet je schouders op hem houden, zodat hij begrijpt wat er aan de hand is. Nou, laten we hopen dat we dat straks heel goed op jouw paard kunnen laten zien. En eigenlijk wat je doet is hem gaan bewegen. Stap en draf. Ik ga vaak nog niet eens in het begin naar de galop. Waarom zouden we? Ik wil dat hij lekker met mij gaat communiceren. Want alles wat je bij paarden doet, of het nou loswerken is, grondwerk, rijden, mennen. In mijn optiek moet alles naar lichtheid toe zijn. Hoe lichter we met elkaar kunnen communiceren, hoe beter onze communicatie is. Dus in mijn optiek zo licht mogelijk, maar dan moeten we hem soms wel vertellen. Dus daar gaan we straks met jouw paard naar kijken. Dus is positie innemen, van hand veranderen, dat hij dingen aan 2 zijden heeft gezien. Dat heeft met zijn hersenwerking te maken, dat weten mensen ondertussen wel. En een paard gaat in dit hele proces een aantal signalen laten zien. De belangrijkste 4 zijn dat zijn binnenoor, het oor dichtst bij jou, steeds meer naar jou toe gaat. Het andere oor scant nog de omgeving. Maar dit oor zegt hij, oké, ik zie jou, ik ga eens even aandacht aan je geven. Jij lijkt mij iets te vertellen. Nou, het andere signaal wat je kunt zien is dat hij gaat likken en kauwen. En mensen die geen paarden kennen, zoals bij mijn management trainer, vinden dat soms heel eng. Want denken ze dat hij gaat bijten. En het enige wat hij gaat doen is eigenlijk, hij heeft een adrenalineverhoging gehad. En hij gaat naar beneden, dus er komt ontspanning. En dan zie je ze gaan likken en kauwen. Verwar dat niet met een mondbeweging en je staat ernaast en je hoort, dat is frustratie. Maar je ziet het in heel de houding, dat alles ontspannender wordt. Hij kan zijn hoofd en zijn nek laag gaan doen, soms zelfs tot op de grond. En dat vind ik altijd een heel mooie signaal. Dat is eigenlijk een kwetsbaarheid. Hij zegt eigenlijk, oké, ik vertrouw jou zo dat ik mijn hoofd naar beneden durf doen, zelfs helemaal tot naar beneden. Want als hij mij niet zou vertrouwen, dan zou hij zo rondlopen, want hij moet wegvluchten. Dus dat vind ik altijd heel mooi. En hij kan ook een kleinere cirkel gaan maken van de kant af. Soms kan hij dat doen op iets wat er buiten staat. Maar het kan ook zijn dat hij zegt, oké, maar ik vond het wel een mooi gesprek. Zullen wij samenwerken? Ik heb het begrepen hoe we samenwerken. Ik begrijp de verhoudingen. En dan wil een paard altijd naar rust toe. Het is een energy preserver. Nou, en dan komt hij en dan stop je. En sommige paarden staan stil, andere draaien naar je toe. Andere wandelen rustig naar je toe en staan dan bij je en zeggen zo, top geregeld. En als je dan gaat wandelen, dan blijven ze bij je en dan ben je een team. Dan begrijpt hij dat samenwerken met jou hem een hogere kans op overleving geeft. Want dat is wat we ons altijd moeten bedenken. Hè? Dat paarden gaan niet naar iets toe wat ze niet vertrouwen. Dat is een beetje onhandig. Dus ze willen met jou samen, omdat ze dat wat oplevert. Nou, en dat hebben ze in de natuur ook. Samen zie je meer dan alleen. Daarom leven ze ook in kuddes. Dus dat zijn de 4 signalen waar we zo meteen op gaan letten bij het loswerken. Ja.
Binnenoor naar je toe. Likken en kauwen. Kan zijn tong er zelfs uitkomen. Zijn hoofd laag soms zelfs tot op de grond. En een kleinere cirkel maken. Dat zijn de 4 belangrijkste. Er zijn nog heel veel andere dingen waar we naar kunnen kijken. Maar dit is de 4 waar we nu even op gaan focussen. Nou oké, let's go dan. Daar gaan we. Nou, dan gaan we nu het leukste gedeelte doen. Dat is aan de slag. Je zag misschien dat Susha haar paard een trainingshalster om had met een extra neusband. Maar die gebruik ik eigenlijk alleen maar voor paarden die het echt nodig hebben. Die sommige dingen wat moeilijker vinden. En ik ga nu gewoon met een halster werken. We gaan lekker loswerken. Dus we hebben eigenlijk niet eens een halster nodig. Verder gebruik ik een iets langere lijn. Dat kan me helpen in bepaalde situaties dat ik er wat uit kan gooien. En een cap. Daar worden wel eens wat vragen over gesteld. Maar die cap is eigenlijk nodig voor mijn verzekering. Je moet je voorstellen, als er wat gebeurt, dan wil mijn verzekering natuurlijk wel zeker weten dat ik alle veiligheidsdingen heb ingezet. En een cap is daar één van. Ja, je hebt toch eerder iets met een paard dan de 100.000. Dus of ik nou met een paard werk, als we echt aan de slag gaan met een moeilijk paard, of mijn studenten, of mijn klanten, dan moeten ze altijd een cap op hebben, want anders dan ben ik niet verzekerd. Als je met paarden gaat werken, los gaat werken, is het heel belangrijk dat je een veilige omgeving creëert. Nou, dan zou je nu kunnen denken, een beetje klein rood-wit lint. Dat klopt, maar ze hebben daar wel respect voor. En we werken altijd met slecht kwaliteit lint. Dat klinkt een beetje gek, maar je moet voorstellen, als hij onverhoopt er toch tegenaan zou lopen, of hij wilde uit, dan moet het kapot kunnen gaan. Dus daarom gebruiken wij dit. Je moet eigenlijk nooit schrikdraad gebruiken, is veel te sterk. En als je in een houten roundpen of een gewoon bestaande roundpen werkt, zorg ervoor dat de omheining hoog genoeg is. Stel nou voor dat het niet zo is, dan hou je hem gewoon in het begin even aan de lijn. Dan zie je wat hij doet. Sommige paarden kunnen namelijk best van streek raken, zeker jonge paarden. Nou, dan vind je het wel fijn als je wat controle hebt en je naar je toe kan halen. Want je wil niet in de situatie komen dat ze gaan proberen eruit te springen. Gebeurt bijna nooit, daarom altijd even goed opletten of je omgeving veilig is. Hallo, Capri. Nou, je ziet dat Capri gelijk een beetje gaat ruiken aan mij, want ik ben natuurlijk vreemd. En wat ik heel belangrijk vind als ik net met paarden ga werken, dat we even de tijd krijgen om aan elkaar te wennen. Want ze is natuurlijk lekker met jou bezig geweest. Je ziet ook, ze vindt het allemaal een beetje wat spannend. Ze gaat eens even ruiken. Die tijd moet ze gewoon hebben. Dus ik ga ook eens even een rustig rondje met haar lopen en dan gaan we van daaruit verder. Als ik een rondje loop, loop ik zelf altijd aan de buitenkant. Dat doe ik omdat als een paard zou schrikken, is dat meestal van buiten naar binnen en springt hij bij je weg. Dat is gewoon veiliger. Dan als ik aan de binnenkant zou lopen en hij schrikt, dan schrikt hij naar me toe. En dat is eigenlijk niet wat je wil. Het is gewoon minder veilig. Nou, je ziet dat ik hem lekker even laat kijken. Ik draai hem eens even om. En dan zie je dat hij dat al snapt. Dat hij dan moet stoppen. En hij blijft een beetje aan mij ruiken. Wat logisch is, hè? Ja. Moet een beetje aan elkaar wennen. En ik vind deze tijd eigenlijk altijd heel belangrijk. Omdat, weet je, als je met mensen een gesprek ingaat, dan wil je ook even de tijd hebben om te weten wie er naast je zit. Ja, en dat doen paarden heel erg door hun zintuigen te gebruiken. Te ruiken, te kijken. Ja. Nou, mooi. Nou, een Capri is nog een jong paardje. Dus als je met jonge paarden aan de slag gaat, je ziet nu met het lopen dat het hoofd al wat naar beneden gaat. Dat je al wat meer ontspanning krijgt. Maar bij jonge paarden wil je de sessies nooit te lang maken. Weet je, dat is net hetzelfde als je jonge kind van 6, 7. Die laat je ook niet heel de dag rekenen. Gaat niet gebeuren. Nou, mooi. En als ik het dan zo even laten zien en ik zie wat ontspanning, gaan we eens even naar de midden van de bak. Zie je gelijk het hoofd weer wat omhoog gaan, want ze staat weer op een andere plek. Ze moeten er eens even aan wennen. Nou, we gaan losklikken. Dat is wel belangrijk dat we dat veilig doen. Dat betekent dat ik zo snel mogelijk bij zijn achterbenen vandaan wil. Want ja, daar is wel de kans dat hij daarmee kan uittrappen. En dat doen ze helemaal vaak niet omdat ze boos zijn, maar misschien ergens van schrikken of bang zijn of nou ja, wat dan ook. Het belangrijkste is, jij moet jezelf veilig houden. Ik strek mijn hand uit, ik ga bij de schos staan, ik klik los en ik ga zijwaarts, achterwaarts weg. Oké, nou je ziet dat het paard nu kiest om rechtom te gaan. Hij wilde Susha nog even begroeten. Hij valt daar een beetje naar binnen, zie je dat? Dat is allemaal nieuw voor hem. Hij heeft nog geen idee wat hij hier moet doen. Nou, dat laat ik maar gewoon even gebeuren.
Je ziet dat het paard al een aantal signalen laat zien. Hij doet zijn hoofd af en toe eens naar beneden. Let op als ik mijn energie eruit haal. Zie je dat hij gelijk naar stap gaat? Ik ga hem nog een keer laten zien. Dus ik versnel hem weer. Door mijn eigen energie te verhogen en een beetje te laten zien wat ik wil. Ik accepteer nog even dat hij wat naar binnen valt. Het is tenslotte een jong paard. En nu haal ik mijn energie er weer uit. Waardoor ik tegen hem zeg dat hij mag gaan stappen. En zelfs de andere kant op kan gaan. Belangrijk is waar mijn positie is. Hij mag best iets van de kant komen. Maar mijn positie moet niet te veel aan de voorkant zijn. Is hij te veel aan de voorkant, dat ik te veel daar ga duwen? Zie je, stop ik hem. Kan ik hem zelf draaien. Je ziet zijn binnenoor al steeds meer naar me toe gaan, zoals je ziet. En nu ook weer, toets ik hem, haal ik mijn energie eruit. Ik blijf dezelfde cirkel. Ik moet hem wel goed aan blijven kijken. Anders denkt hij dat hij al naar me toe mag komen. Daar zijn we nog niet. Oké, kijk waar ik loop. Oh, ik geef gas op zijn billen. Ik geef niet gas op zijn hoofd. Dan zal het paard laten zien dat hij dat niet snapt. Dan stopt hij eigenlijk. Je moet goed opletten naar je positie. Nu duw ik naar de billen. Maar als ik naar zijn hoofd ga duwen, dan stop ik hem. Zie je dat? Dan denkt hij, wat wil je nou van me? Dus paarden vragen aan jou een positie die iets meer achter ze is. We zullen het nog een keer laten zien. Kijk, ik zet hem er even in draf. Door naar zijn billen te gaan lopen. Als ik nou te veel op zijn hoofd zou gaan duwen. Stopt. En je zegt dat je ziet dat hoofd draaien. Daarmee zegt hij eigenlijk, ja, dit is een beetje raar. Dit begrijp ik niet helemaal. Likken en kauwen weer. En nu verlangzaam ik zelf weer. En dan zul je zien dat hij er direct op reageert. Nou, dan kan je ook aan de andere kant kan je hem van hand veranderen. En dan breng ik hem weer naar de billen toe. Naar draf. Ik ga nog een keer deze kant de positie laten zien. Zo gaat hij goed. Maar ga ik te veel die kant op, stop ik hem. Als ik nou gas geef, dan geef ik even richting de billen gas. En dan gaat hij versnellen. Als ik nou langzamer wil, ga ik gewoon langzamer lopen. En dan komt hij vanzelf terug naar stap. Als ik harder wil, ga ik naar de billen. Verhoog gewoon mijn energie. Als ik langzamer wil, moet ik helemaal ontspannen. Op dezelfde cirkel gaan we ook even laten zien. Want als ik niet op dezelfde cirkel blijf, langzamer naar binnen val, maar ik doe het hier, zie je dat hij niet reageert. Want ik hou controle. Pas als ik echt loslaat en hij kan bij me vertrekken, let maar op, hij is er bijna, dan kan dit weer. Dus het is duidelijker als ik nu zo gas geef naar zijn billen, zoals je ziet. En als ik langzamer wil, hem loslaat, bij me vandaan laat vertrekken. Ik ga hem zo meteen naar me toe vragen. Dat is wel een mooi moment als je dus een aantal dingen met hem hebt doorgenomen. Hij heeft een aantal signalen laten zien. Zijn hoofd is laag. Zijn binnenoor is bij me. Hij maakt een wat kleinere cirkel. En als ik me nu wegdraai, zul je merken dat hij mij gaat vinden. We hebben een partnership. En je ziet dat hij ook heel mooi respectvol bij me vandaan gaat. Daar beloon ik hem voor. En dan ga je lopen. En dan zien we wel wat hij doet. Zonder lijntje vraag je aan hem, zo, zijn wij een goed partnership, ja of nee? Heb ik het goed gedaan? Heb je me begrepen? En je ziet ook dat zijn hoofd laag is. Dat hij aan het ontspannen is. En als ik stop, dan stopt hij. Als ik het nou verkeerd zou vragen, kom we gaan. Kom, we gaan. Je ziet de twijfel in hem. Maar als ik zeg, kom op, we gaan. In zijn taal, dan snapt hij het. Ik zal het nog een keer laten zien. Kom, we gaan. Kom dan, we gaan. Kom. Je ziet hem denken, wat wil die vrouw? Maar als ik tegen hem zeg, kom, we gaan. Dan zie je dat hij weer met je meekomt. Daar kunnen we dan voor belonen. Want ik heb het nu 2 keer een beetje in verwarring gebracht. Kom maar. Nou, dan zijn we weer een goed partnership. En dan moet je ze altijd voor belonen. Hij doet het natuurlijk super gaaf. Voor een jong paard vind ik hem al best heel erg geconcentreerd. Want jonge paarden zijn vaak veel minder bij je. Dus dat heeft Susha super goed gedaan. Nou, we hebben naar een aantal signalen gekeken. De eerste die we gezien hebben is dat het binnenoor steeds meer naar mij toe kwam. Steeds meer naar mij toe gedraaid. Deze, aan deze kant. Hè.
Want met deze kan hij nog steeds de omgeving scannen. Likken en kauwen. Dat is een ontspanningssignaal. Ze hebben hoge spanning gehad. Adrenaline, zak weer naar beneden. Dan gaan ze likken en kauwen. Eigenlijk gaan ze wat speeksel weer naar de mond toe brengen. Zo moet je dat eigenlijk zien. Die is ook een beetje droog geworden, net als bij ons. Nou, ze kunnen hun hoofd helemaal laag doen. En dat vond ik heel bijzonder. Dat deden die in draf. Vaak zie je dat in stap. Dus dat was heel, heel leuk om te zien. Nou, en met de droombeden kun je vaak waarschijnlijk ook zien dat hij een kleinere cirkel maakte. Dat was bij dit paard wat moeilijker te zien. Omdat hij wilde sowieso heel graag naar je toe komen. Dus dat is ook een compliment voor Susha. Dat ze al een enorme band met hem heeft. Dat hij denkt, oh, die mensen vind ik eigenlijk wel heel gezellig. Daar wil ik wel mee samenwerken. Maar ja, dat vind ik altijd tof. Dat als je dit werk goed doet, dat ze gewoon respectvol zijn. En dat ze bij je blijven. En als ik nu wegloop, dat hij zegt, oké, wij zijn nog steeds een team. Wij zijn nog steeds een team, wat er ook gebeurt. Ook als ik de andere kant op ga. En je ziet dat hij met me mee, dat hij bij me wil blijven. En dat is uiteindelijk wat je toch wil, hè? Dat je paard het zo naar de zin heeft met je, dat hij zegt, ach, bij jou voel ik me fijner dan niet bij jou. Nou, ik ga nu zelf aan de slag met loswerken. Ik heb het natuurlijk net bij Annemarie gezien. En ik heb natuurlijk ook al vaker bij Annemarie gekeken via de opleiding van Equine. Ik volg op dit moment natuurlijk 2 opleidingen. Eentje van Emiel en eentje van Annemarie. Ze zijn allebei verschillend. Nu ga ik toepassen wat ik hier van Annemarie heb gehad. Waar ik op ga letten is natuurlijk mijn positie. Waar sta ik ten opzichte van het paard. En ik hoop ook dat hij aan het einde net zo mooi meeloopt zoals hij net met Annemarie deed. Dus daar ga ik me op focussen. Way to go, girl. Niet te dichtbij, naar de billen gaan lopen. Dat is hem. Way to go. En als je nu gaat verlangzamen, ga iets naar buiten. Bijna stilstaan en als stilstaan bijna iets naar buiten lopen. Probeer maar. Perfect. Mag ik nu gaan doen, langzamer. Dan kan die het. Perfect gedaan. Stuur hem zo eens de andere kant op. Bijna stilstaan. Juist, daar is hij. Dat is hem. En we gaan lopen nu. Juist, Soes. Voor een 100. Dat hij naar je toe loopt. Hou hem lekker aan de buitenkant instap. Iets meer aan de buitenkant gaan lopen. Ietsje. Juist. Ik zet er even snel op de wei. We hebben vandaag echt een ongelooflijke interessante dag gehad. We zijn natuurlijk begonnen met het interview waar je heel erg open was en mooie gesprekken hebben gehad samen. Vervolgens zijn we aan de slag gegaan met loswerken. Of ja, allereerst ben jij aan de slag gegaan met mijn paard natuurlijk. Ik vond het heel leuk om te zien. Ik heb eigenlijk nog nooit iemand met mijn paard zien werken. Dus heel leuk om iemand anders daarmee bezig te zien. En dat jij het dan bent, dat is natuurlijk nog beter. Daarna ben ik zelf aan de slag gegaan met loswerken. Ik kan het niet zo goed als wat Annemarie het doet. Maar het ging niet heel erg verkeerd. Ik heb gewoon van jou meegekregen dat positie gewoon heel erg belangrijk is. Dus daar ben ik op gaan letten. Ik had wel wat moeite met dat mijn paard wat meer naar binnen kwam. Maar verder liet hij wel de goede signalen zien, zoals het oortje naar binnen. En aan het einde liep hij natuurlijk ook met mij mee, wat hij ook bij jou deed. Ja, en weet je, realiseer je ook gewoon dat hij ook tegen jou zei, oh, ik vind het gewoon heel fijn bij jou en ik ken jou veel beter. Dus dan is het loswerken soms in het begin even
wat uitdagender. En daarnaast, en ik zeg dat heel vaak tegen mensen, het is gewoon veel moeilijker om met je eigen paard te werken dan met andermans paarden. Omdat er zit je gevoel in je hart in. En ik maak wel eens grapjes en dan zeg ik, John de Mol moet mij gewoon eens een keer vragen voor een programma over de opvoeding van kinderen. Ik ben daar namelijk ongelooflijk goed in. Als ik er naar kijk, naar de kinderen van anderen. Waar het misgaat en hoe ze de stapjes nemen. En dat ze 4 keer vragen en dat de 5e keer voor elkaar krijgen. Nou, dan kan ik er van alles van vinden. Tot mijn eigen kindertjes komen. Hoe oud ze ook zijn. Dan verval ik helemaal in dezelfde rol die de andere ouders ook hebben. Dus het is gewoon moeilijker. Als je ergens van houdt, is consequent zijn. De dingen net wat helderder of duidelijker doen. Kan gewoon een uitdaging zijn. Maar ik vond het super gaaf om met je paard te werken. En complimenten. Hoe die is als 3-jarige. Want dat heeft iets met hem te maken, maar ook hoe jij met hem omgaat. Dus ik zou zeggen, hou me op de hoogte hoe het verder gaat met jullie. Ik ben erg benieuwd. Nou, Annemarie, super bedankt voor vandaag. Voor de tijd die je hebt gemaakt, voor alles wat ik geleerd heb. En echt gewoon enorm bedankt. Jullie thuis ook heel erg bedankt voor het kijken. Mocht je deze video nou leuk vinden, dan abonneer je. Want we gaan nog naar veel meer experts. En zoals je ziet zijn het echt geweldige experts die langskomen gaan. Dus dank je wel.